Goedemorgen, wij zijn begonnen met de laatste dag van de RBFP-test. En we hebben de eerste combinaties in de baan gehad. De eerste combinatie was Maaike van de Oever. Op zich sympathieke merrie. Maar wat de merrie moet in alles groeien in kracht. En blijft in al de 3 de gangen wat te vlak in de beweging. En ja, dat heeft gewoon nog even wat meer tijd nodig. Heeft ook wat moeite onder het zadel met het aangalopperen en om dan heel goed de tak te houden. En dat is dan dat hij linksom meer gemak toont als rechtsom. Wij zijn tot de volgende cijfers gekomen. Onder het zadel stap een 6,5, draf een 6, galop een 6, lichaamshouding balans een 6, souplesse een 6, schakel een 6, impuls een 6. Geeft een totaal van 67 punten. Aangespannen, stap een 6, draf een 6,5, lichaamshouding 6, souplesse 6, schakel een 6, impuls een 6. Geeft een totaal van 67 punten en voor tuigaanleg een 5. Dan nummer 7. Paard wat zich goed weet te presenteren, mooi in de houding. Het stap is correct, maar mag meer ruimte tonen. Onder het zadel laat het paard een opvallende goede galop zien. En het paard komt erg werkwillig over. Wij zijn tot de volgende cijfers gekomen. Stappen een 6, draf een 7, galop een 8, lichaamshouding balans een 7, souplesse 7, schakel een 7, impuls een 7,5. Geeft een totaal van 77 punten. 77,5, correctie. Stap aangespannen een 6, draf 6,5, lichaamshouding balans een 7, souplesse 7, schakel een 7, impuls een 7. Geeft een totaal van 74 punten. Voor het aanleg tuigen krijgt hij een 6.
Oké. Dan hebben we gekeken naar de tweede groep. We beginnen met nummer 3. Paard met een mooie zelfhouding. In de stap voldoende ruim. En ook in de draf zien we een heel mooi beeld. In de galop heeft hij nog wat moeite. Moet dat wat meer op snelheid gebeuren. Mist daarin ook wat kracht. We hebben de volgende cijfers. Onder het zadel stap 6,5. De draf een 7,5. Galop 6. Lichaamshouding en balans een 6,5. Souplesse 6,5. Schakelen 6. Impuls 6,5. Geeft een totaal van 72 punten. Dan aangespannen stap 6,5. Draf 7. Lichaamshouding 7. Souplesse 7. Schakelen 6,5. Impuls 7. Een totaal van 75,5 punt. En als tuigpaard aanleg een 5,5. Dan gaan we naar nummer 11. Dat is Nina van de Dompstede. Paard met een hele mooie zelfhouding. Mist in de stap nog een beetje de ruimte. In de draf zouden we wat meer uit de schouders graag willen zien. Is daarin nog wat snel in het voorbeen. Ook in de galop nog wat moeite, doordat hij wat kracht mist. Weinig zweefmoment, maar ook een paard wel met een hele mooie zelfhouding. Is wat sensibel. We hebben de volgende cijfers gegeven. Onder het zadel een 6 op de stap. De draf een 6,5. Galop 6,5. Lichaamshouding 7. Souplesse 6,5. Schakelen 6,5. Impuls 7. Totaalscore van 72 punten. Dan aangespannen. Stap 6. Draf 6,5. Lichaamshouding 7. Souplesse 6,5. Schakelen een 6,5. Impuls 7. Geeft een totaalscore van 72,5 punten. En aanleg als tuigpaard een 5.
Ja. Zo, we hebben gekeken naar combinatie nummer 6, Naomi van der Bommelhoef. Een paard met heel veel talent, maar het talent zit hem soms ook nog even in de weg. En we hebben gewoon gezien een paard met heel veel vermogen. En dat vermogen is onder het zadel op het moment beter bedienbaar als voor de wagen. Het is een paard gewoon met een heel krachtig achterbeen, heel veel energie. Maar houdt zich gauw nog even wat te strak in de bovenlijn. En voor de wagen is dat gewoon nog moeilijker te bedienen. En daarbij komt dan ook dat hij door zijn spanning in de stap voor de wagen toch wat ongelijk in het voorbeen blijft. Wij hebben de volgende cijfers gegeven. Onder het zadel een 6,5 voor de stap, een 7 voor de draf, een 7,5 voor de galop, een 7 voor lichaamshouding, 6,5 voor souplesse, 7 voor het schakelen, een 7,5 voor de impuls. Geeft een totaalscore van 77 punten. Voor de wagen een 5,5 voor de stap, een 6,5 voor de draf, een 6,5 voor houding en balans, 6,5 voor souplesse, 6,5 voor het schakelen, een 7 voor het impuls. Een totaalscore van 70,5 en voor het aanleggen als tuigpaard een 6,5. Deze punten komen in de toekomst waarschijnlijk gewoon veel hoger, want wij hebben zeker geloof in het paard. Maar ja, er is nu even te veel spanning. Dan hebben we nummer 9. Nou, dat is ook een zeer opvallend iets. De paard heeft eigenlijk voor onder het zadel of zijn lichaamsbouw niet mee. En onder het zadel blijft hij dan ook heel gewoon, blijft heel vlak, geeft weinig afdruk, weinig gedragenheid, weinig zweefmoment. Terwijl als we hem voor de wagen zien, zien we gewoon een hartstikke leuk paard, wat gewoon in zijn kracht groeit. En het trekken doet hem goed. Dan ontwikkelt hij zich als een heel ander paard. Dus de punten zijn ook totaal verschillend van het onder het zadel zijn en het aangespannen zijn. Wij hebben de volgende punten gegeven. Onder het zadel een 6,5 voor de stap, een 6 voor de draf, 6 voor de galop, 6 voor lichaamshouding en balans. Souplesse een 6, schakelen een 6, impuls een 6. Geeft een totaalscore van 67 punten. Aangespannen een 6,5 op de stap, een 7 op de draf, een 7 op lichaamshouding en balans, 6,5 op souplesse, een 7 op schakelen, een 7 op de impuls. Geeft een totaalscore van 75 punten. En voor tuigaanleg een 6,5.
Goed, we hebben gekeken naar de vierde groep. Nummer 2, Marlies van der Meijkade. Paard wat in de stap nog wel wat ruimer mag, maar wel vlijtig. Onder het zadel heeft hij daar iets minder moeite mee. In de draf zien we dat hij onder de zadel het wat gemakkelijker heeft dan voor de wagen. En in de galop zouden we zien dat hij nog, dan moet hij dat nog meer doen op snelheid. Op de linkerhand gaat dat wat beter. Wel een paard met een hele mooie zelfhouding. We hebben de volgende cijfers kunnen geven. Onder het zadel in de stap een 7. In de draf een 7. Galop 6. Lichaamshouding 7. Souplesse 6,5. Schakelen 6,5. Impuls 7. Een totaalscore van 74 punten. Dan aangespannen stap een 6. Draf een 6. Lichaamshouding en balans 6,5. Souplesse 6. Schakelen 6. Impuls 6,5. Totaalscore van 68 punten. Aanleg als stuigpaard een 5. Dan gaan we naar nummer 5. Maaike. Heeft in de stap soms nog wel wat last van spanning en mist daardoor soms wat ruimte. De draf blijft hij onder het zadel wat vlak. Dan zien we dat hij graag wat meer uit de schouders gaat komen. De galop, ja, ook dat moet nog op snelheid dat hij wat in de tak blijft. We missen daarin wat zweefmoment. Paard is soms nog wat terughoudend. We hebben de volgende cijfers kunnen geven. Onder de zadel in de stap een 6. De draf een 6,5. Galop 6,5. Lichaamshouding 7. Souplesse 6,5. Schakelen 6,5. Impuls 7. Totaalscore van 72 punten. Dan aangespannen stap 5,5. Draf 7. Lichaamshouding 7. Souplesse 7. Schakelen 7. Impuls een 7,5 is een totaalscore van 75 punten. Aanleg als tuigpaard een 6.
Oké. Wij hebben gekeken naar nummer 8, Maarten van de Buttermeer. Nou, we kunnen er heel gemakkelijk over zijn. Dit is gewoon een geweldig paard waar we hebben gezien. Hè? Gewoon met veel zwong, heel gemakkelijk lopen, veel houding, sterk achterbeen, komt goed uit de schouderweg. Het is even, als we een kanttekening willen maken, is het even dat hij vandaag met iets minder impuls ging voor de wagen. En dan wil hij soms net even iets te lang in zijn zweepmoment blijven hangen. Wij hebben een paar de volgende cijfers gegeven onder het zadel. Een 6,5 voor de stap, een 8,5 voor de draf, een 8 voor de galop, een 8 voor de lichaamshouding, 8 voor souplesse, 8,5 voor het schakelen en een 8,5 voor de impuls. Geeft een totaalscore van 87 punten. Aangespannen, een 6,5 voor de stap, een 8 voor de draf, een 8 voor lichaamshouding en balans, een 8 voor de souplesse, een 7,5 voor het schakelen en een 7,5 voor de impuls. Geeft een totaalscore van 83,5 punt. Aanleg tuigpaard een 8. Dan hadden we nummer 14 Maaike K. Een paard wat gewoon heel mooi is gegroeid in de test. Liet onder het zadel ook erg mooie dingen zien. Gemakkelijk lopen, veel zelfhouding. De galop, daar wil je nog iets voorover galopperen, maar houdt wel gewoon heel sterk achterbeengebruik. We vonden hem voor de wagen dat hij iets meer moeite toonde om daar zijn kracht nog te laten zien. Wij hebben de volgende cijfers gegeven. Voor de stap een 6,5, draf een 7,5, galop een 7, lichaamshouding in balans een 7, souplesse een 7,5, schakelen een 7,5 en dan impuls een 7,5 geeft een totaalscore van 78,5. Aangespannen stap een 6, draf een 6,5, lichaamshouding balans een 7, souplesse een 7, schakelen een 7 en voor de impuls een 7. Geeft een totaalscore van 74 punten. Tuigpaard aanleg een 5,5.
hebben gekeken naar de laatste combinatie vandaag. Nummer 12, Naomi H. Een heel sympathiek paard. Zag er blij uit vandaag. Een paard wat zich heel goed laat bewerken. Veel activiteit, een hele mooie zelfhouding. In de stap zien we ook duidelijk in de test verbetering. In de draf ook gemakkelijk draven, mooi aan de schouder. In de galop zien we ook dat hij zich in de test ook verbeterd heeft. Vooral op de linkerhand heeft hij het iets gemakkelijker dan op de rechterhand. Maar heeft zich positief ontwikkeld in deze test. We gaan naar de cijfers. Onder het zadel op de stap een 6,5. Draf 7,5. Galop 7. Lichaamshouding 7. Souplesse 7. Schakelen 7. Impuls 7,5. Geeft een totaalscore van 78 punten. Dan aangespannen stap 6. Draf 7. Lichaamshouding 7,5. Souplesse 7. Schakelen een 7. Impuls een 7,5. Een totaalscore van 77 punten. Aanleggen als tuigpaard 6,5. Dit was de laatste combinatie van deze test. Mede namens mijn collega wil ik ook het team van WB Stables bedanken. Onder leiding van Wilfreds. De mensen op stal die de paarden dagelijks verzorgen. Het ruiterteam, het menteam. Er is weer vakwerk afgeleverd, mogen we zeggen. En dan wens ik u thuis ook, mede namens mijn collega vanuit Warga, nog een hele fijne dag.